Ik heb haar verteld hoe gevoelig de eventuele verlenging van de Nederlandse aanwezigheid in Afghanistan ligt. En ik heb haar geprobeerd uit te leggen dat wat de Nederlandse regering betreft alle 3 de opties nog op tafel liggen. Weggaan, blijven of blijven, maar dan op een andere manier dan nu. Henk Kamp, alle 3 de opties nog op tafel. Gelooft u de vicepremier? Dat was groot nieuws voor Condoleezza Rice, denk ik. Je liep in Peking. Klopt. En wat voor tijd heb je daar gelopen? 4 uur, 37 minuten en 39 seconden. Ik had in de voorbereiding eigenlijk te weinig getraind. Ik heb me wel laten begeleiden door een diëtiste, door een fysiotherapeut, door een looptrainer. Leo Echtelt van het Nederlands elftal heeft dat gedaan, onder andere. Ik heb gezegd, ik heb weinig tijd, ik heb 1 doelstelling, ik wil heel finishen. Het maakt me niet uit in welke tijd. En dat heb ik gedaan. En 4 uur 37 is mijn tweede marathon nu. 99 heb ik in New York gelopen. Het is ook nog een persoonlijk record. Ik heb een kwartier mijn persoonlijk record verbeterd. Nee, het is al gek op een stokje. Een marathon is eigenlijk een onmenselijke ervaring. Waarom doe je het dan? Omdat het een unieke gelegenheid was om in een jaar voor de Olympische Spelen... in de stad van de Olympische Spelen... op een gedeeltelijk Olympisch parcours... in een stad waar ik nog nooit geweest was... Beijing, een wereldstad... om daar die marathon te lopen. Dat is zo uitzonderlijk. Op het moment zelf dacht ik van... waarom doe ik dit? Waarom? Echt. Alles doet pijn. En dan kijk je 1,5 kilometer verder... want het waren allemaal rechte wegen. En dan zie je oranje ballonnen... En dan denk je, oké, die oranje ballonnen. Op naar die oranje ballon. En dan staat Erika Terpstra en zegt... Humberto, je bent een topper! Ik had erg veel zin om te werken. Alleen soms heb je wel zin, maar kun je niet. Wat was het? Ik heb een knie die versleten was. Op mijn 19e ben ik geopereerd aan mijn knie. En sindsdien werd die knie langzaam slechter. De laatste jaren ging het steeds slechter. En vanaf 1 mei ging het helemaal niet meer. Gelukkig kon ik in augustus geopereerd worden. En sindsdien gaat het een stuk beter. En de afgelopen weken ben ik weer full aan de gang. En probeer ik zo snel mogelijk weer in Den Haag aan de gang te komen. En dat zal aankomende maandag zijn. En wat mij erg opviel is dat die hele discussie tussen aan de ene kant mevrouw Verdonk... en aan de andere kant de fractie... die ging niet over inhoudelijke verschillen. Die ging alleen maar over haar positie. Haar wens om leider te worden van de VVD. Haar wens om al de stemmen die ze gekregen had tot uitdrukking te brengen. Ik ben boos omdat er niet voorzichtig met een politieke partij wordt omgegaan. Kijk, een politieke partij is niet zomaar een organisatietje... maar dat is onze politieke partij bestaat 60 jaar. Daar hebben honderdduizenden mensen hebben daar veel energie in gestoken. Die is ook belangrijk voor de democratie, want we hebben mooie woorden over de democratie... maar die wordt toch in feite gedragen door CDA, PvdA en VVD... die aan alle verkiezingen meedoen, iedere keer weer op resultaten afrekenbaar zijn... daar heb je wat. Nee, maar de nadruk wordt erop gelegd dat het een buurt is waar iedereen eigenlijk onveilig is. Terwijl de mensen zelf ingezonden brieven sturen naar de krant... wij vinden het een prima buurt. Maar kijk, wij vinden het een prima buurt. Een buurt waar 540 criminelen in rondlopen, meneer Witteman... dat is geen prima buurt. Het is een hele slechte buurt. En ik heb godverdomme die ellende van die vrouw gezien. En daar word ik godverdomme schiftig van. Kunt u het gedrag van dit laatste aapje duiden? Ik weet niet wie het is, maar hij is niet in een goede stemming, kennelijk. Is het aapje boos, denkt u? Dat is het, ja. Goed. Dus wat we hier hebben is 2 kapucijnaapjes die naast elkaar gezet zijn... en die allebei een stukje komkommer krijgen voor een heel eenvoudige taak. De taak bestaat eruit dat ze ons een of ander steentje overhandigen. En zo gauw ze dat doen, krijgen ze een stukje komkommer. Ze geven een steentje en krijgen komkommer. En als je allebei komkommer geeft, zijn ze heel happy en doen ze dat 25 keer achter elkaar. Nu krijgt degene die rechts zit, die krijgt een druif. En degene die links zit, die krijgt nog steeds een stukje komkommer. Nou, kijk wat er gebeurt met de komkommer nu. Daar gaat hij, weggegooid. Nu krijgt de andere weer een druif. En degene die links zit, die krijgt een stukje komkommer voor dezelfde taak. Nou, kijk wat er nou gebeurt. Nou, laat ze het vallen, eet ze het niet. En kijk dan wat de ander doet. De ander doet... nou krijgt degene rechts weer een druif. En die doet dat 25 keer achter elkaar. Degene links wil nou niet meer werken en heeft het opgegeven. En dus wat dit experimentje toont is dat een stukje komkommer... wat normaal perfect is, en dat zullen ze altijd eten als je het ze geeft... als de buurvrouw een druif krijgt, is het ineens niet goed meer. En dus het is een experiment over gelijkgerechtigheid en het gevoel voor gerechtigheid eigenlijk. Het meest simpele gevoel, zoals je het ook bij jonge kinderen ziet. Dus als je bijvoorbeeld als ouders thuis komt van een vakantie en je hebt 2 kinderen... en je brengt alleen maar een cadeau mee voor 1 van de 2... dan krijg je dezelfde reactie als deze aapjes vertonen. Het probleem is dat als wij mensen iets slechts doen, als we elkaar afmaken of martelen... dan zeggen we behandelen elkaar als beesten...
En ik denk dan altijd van, er zijn heel veel beesten die dat soort dingen niet doen. Nou, er zijn een heleboel slechte neigingen in dieren, zoals agressie, en ze maken elkaar soms af en dat soort zaken. Maar er zijn heel veel goede neigingen. En dus een van de argumenten in dit boek is dat de menselijke moraliteit maakt gebruik van een heleboel van die positieve neigingen die we in dieren zien. En als we niet een primatenpsychologie hadden gehad, hadden we nooit moraliteit kunnen ontwikkelen.